U bent? Job Wiersum. Ik loop stage bij Stichting Welzijn en wij organiseren vandaag hier de Koningsdag in Sluis met 3 verschillende scholen. Wij hebben allerlei verschillende workshops uitgezet. We doen bijvoorbeeld karate, we doen judo, we doen dansworkshop. Ook doen we kookworkshop met allerlei gezonde producten. En hier in de gymzaal doen we activiteiten zoals levend kwartet, dat is een spel. We doen hier kat-en-muisspel, dat is een spel voor wat kleinere kinderen, en we doen het cupspel. Hier wordt altijd de Koningsdag georganiseerd. Op andere scholen zijn het soms wat kleiner, hier wordt echt uitgebreid, hier wordt veel aandacht aan besteed. En dat was voor ons ook mooi om te helpen, zeg maar. Daar wou ik dat graag doen. Alleen testen. Spanning 4, daarvoor, eerste, laat je horen. Het loopt supergoed. Alle kinderen zijn enthousiast. Leraren doen goed mee te zijn. Ja, het is een groot succes.